En dan in het Fries Museum, het begint om 4 uur. En nou, net als mij een Lietse Jacobslag. Ik bedoel, hoort eens bij het KCO, hè, letter? Waar dit? Het Koninklijke Concertgebouworkest. Hij denkt er wel lekker op. Zo'n succes, Moorn, en hartelijk dank. We geven je de het stuk school hier in Jorven, want wat toch je